hier woont. Oh, dat ben ik eens benieuwd. Goeiedag. Zie ik dat goed, dat hij de meest verwende kat van de ganse wereld woont? Ja. Dan ziet gij denk ik Ad en dan gij ziet Ria. Ja. Je kent ze draaien, hè? Ja, krijg 50% kans. Hey, maar je ziet wel mensen die het leven zonnig in zien. Ja. Ik zie er allemaal zonnebloemetjes staan en zo. Ook dat? En over bloemetjes gesproken. Ja. Ik denk nog het gras, ik wil nog adviseren het gras niet af te doen in de droge tijden. Dat zou ik het laten staan. Dan krijg je zo wat. Ja. Dat is toch leuk? Ja, daarom. Meesten zeggen onkruid, maar ja, ik denk, het is eigenlijk, ik vind het leuk. Ik vind het ook leuk. Huh? Ja. Hé, maar er zou zomaar nog een tweede beurtje hier op de gevel kunnen van het meest kleurrijke huis van Bugten. Zo zou ik kunnen zeggen. Hé, die kat hè? Ja. Ja, ik ben nou wel benieuwd. Is die, kent ze die, of is die op ontdekkingsreis? Die is op een dekkingsreis. Oh, die is gaan niet toe. Nee, die is niet toe. Ja. Ze wonen altijd toe. Wonen altijd toe. Die is 22 jaar Die geworden. is 20 jaar geworden, dus helaas is het niet meer. Oh, dus dat beurtje is achterhaald? Ja. Ja. Oh. Maar ja, Dus ze waren nog altijd hier. Oh ja? In de geest. in de geest. Nou, sterker nog Ria, Ja. daar is er twee in de nek hangen. Of zie ik dat verkeerd? Ook dat, joh. Ook dat. Dat is een opmerkelijke halsketting, want die heb ik nog nooit gezien, zoiets. En waarom hebben ze twee katten in de nek hangen? Ja, gewoon. Gezellig. En een kattenmens. Ja. Ook dat. Maar op het moment heb je er geen. Nee. Nee. Komt er ook geen meer. Oh, het heeft zo pijn gedaan, die zoals gestorven is. En als we vakantie gaan, brachten ze altijd in het dierenpension. Ze zijn we altijd veel vakantie gaan, veel laten schoot gaan. Moet het beestje ook groot hebben. Maar het deed zo pijn op dat beestje. Ik wist hij het er heel groot worden gebracht. Maar dan even van Oostenrijk waren, we gaan zondag weer. En dan waren ze 's morgens op 10 opstaan. Ik brauch geen frühstuk, moest maar de kat afholen. Ja. Dan zoet Ria op hete kolen. Ja, Ja, joh. En wie hoort de kat? Dinky en Mops. Hij er twee, hè? Twee. Dinky en Mops. Maar die zijn toch niet allebei 22 jaar geworden? Nee. Nee. De ene is 14 jaar geworden en die andere dan 22. Maar voor hebben ze op een gegeven moment ook altijd binnengehouden. En dan komen ze ook niet meer boet en dan worden ze ook helemaal aan gewend. En het is eigenlijk als ze zo'n dier binnenhield, en het wil dat dan ook, denk ik. Dan krijg je zo'n binding met zijn dierken. Hè. Dat is eigenlijk als een kindje. En dat, daarvoor heeft het ook zoveel pijn gedaan. En ik ben nu gepensioneerd, dus we hebben geen kinderen. We kunnen door ook veel weer weggaan. Ja, dan gaan we ook geen dier aanschaffen om het maar eens keer weg te brengen. Want de dier kan eens keer weg te brengen naar dierenasiel of naar een pension. Ja, dan is het natuurlijk voor zijn dierken niet leuk en voor ons ook niet leuk. En hoe lang is het geleden dat de laatste kat is... In 2016, 6 jaar geleden. 6 jaar geleden. Ja. Dus ja, dat wordt, we gaan dan toch geen kinderen bekend, meer vrijheid en zo. En dat zeg je, ja, dan is niet zo'n dierken iedere keer wegbrengen. Dat voor de dierken niet leuk en voor ons is dat ook niet leuk. En deze dat niet. Uit liefde voor zijn dier natuurlijk. Ja, en het was ook geen optie om ze mee op vakantie te nemen. Nee, dat geeft met een kat, hè. Nee, met een hond gaat dat nog, maar met een kat niet, hè? Nee, met een kat wordt er al. Ja, het geeft wel als ze bijvoorbeeld in Westerdorf hebben ze een hotelschermen. Die hebben er eigenlijk, als ze van huisdier hebben, maar ja, en ik stel voor, dan komen ze krijgen en dan ontsnapt die toch en dan hebben ze een probleem natuurlijk. Ik zeg, nee, dat doen we dus niet. Ja, voor zich kampkat. Wat? Heb ik iets gemist? Ja. Kijk daar. Rijstig je hem hierin dan als... Ja. Oké, ja.
Dus die is geen Katje om zonder handschoen aan te pakken, Ria. Maar dat lijkt me niet zo'n mooie vrouw eigenlijk. Nee, Ben heel. meer schijn dan zijn. Dat is een beetje de vrouwelijke variant van blaffende honden bijten niet. Ja, daarom. Hoe lang kent je elkaar al? Oh, heel lang. Het wordt dit jaar 50 jaar. Nee, 48. Ja, we kennen ons al van 72. Ja, Wie spreekt nou de waarheid? Ja, alle ik. twee. Oké, en waarom denk sticht dan 50 jaar en dich 48? Ja, 48 jaar getrouwd. Boah. Boah. Maar dan vind ik eigenlijk dat heel wel gelijk heeft met die 50 jaar. Ja, Ja. Je kent elkaar een halve eeuw. Ja. Boah. ja. Ja, in augustus wordt dat dan 50 jaar, ja. En nog altijd gelukkig samen. Ja, Ja, erg, hè? tuurlijk. Erg, hè? Nee, dat is helemaal niet erg. Nee. Was het geheim? Wat is het geheim? Gewoon normaal respect voor elkaar hebben. Dat is belangrijk. En het meest belangrijke is dat ze gelijk interesse hebben. En met elkaar optrekt, alles wat de ene leuk vindt, deed de andere ook met. Samen zijn. Dat is heel belangrijk. Dat snap ik. Maar ik vind het ook opmerkelijk dat ze dat zo is. Want soms zeggen mensen die al heel lang bij elkaar zien ook van... er zien ook dingen die ze leuk vindt, waar ik verder niks mee heb. Maar ik gun haar dat om door Ja, ook maar tijd aan te besteden. maar dat probleem heb ik niet. Nee. Nee. Kijk, we hebben met de auto en dat. Het interesse in het merk auto altijd gehad en ik ook. En dat is echt heel veel dingen wat we samen gelijk interesse in hebben. En dat is, ja. En dat is niet moeten of ja, moet ik maar met. Dat is het dus niet, dat probleem hebben we ik niet. Nou ja, dat maakt het misschien zelfs nog wel opmerkelijker. Als ze 50 jaar bijeen is, dat ze ook nog alles met elkaar deelt. Ja. Ook hobby's. En het is niet een must, hè. Ze zeggen van, of we moesten dat samen doen. Nee, dat is vanzelfsprekend. Nog ja, leuk. Verwandelen veel, gewoon skiën. Dus altijd veel samen gaan. Een landras, even toen gaan skiën, iedere vrijdagavond en dat. Ja, dat doen alles samen. Ja, doet je nog altijd skiën? Ja, hoor. Ja? Ja, we zijn de maart nog geweest. Gaan ze Dus nog. dat, Maar niet ja. meer zo van natuurlijk bij vroeger. maar die Rustig zegt aan. van, oh ja, ik moet maar metgaan, omdat ja, dat is eigenlijk Nou, niet. ik huur ook wel eens van nu dat ze, als ze wat ouder werden, dat ze ook banger weer om iets te bereiken. Och, nee, ja, maar als ze bang was om te breken, breekt Dan ze gebeurt juist. het. Dat gebeurde Breekt juist. ze juist. Ah, ja. Dan moest Maar ze- ziet je ook types van niet alleen het skiën, maar ook het leven, het gebeuren eromheen? Ja, vooral. Het- Lekker eten, lekker Vooral drinken. Ja. We gaan al, we zijn nu voor de 60e keer geëerd worden in Westerdorf. We gaan voor al 41 jaar heen. Altijd naar dezelfde plaats en dezelfde dingen. Zo. En dan, ja, hoe zijn het meer altijd geïnteresseerd als ze dan ergens, après-ski nog niet zo, maar eigenlijk meer voor de bevolking zelf. We hebben veel meer contact met de Westerdorfers dan eigenlijk toch met Hollanders, Nederlanders. Heb je dat vanaf de, want 41 keer ziet je al door geweest? 60 keer. 60 keer? 60 keer. Maar ja, want je gaat dan soms ook dukker in 1 jaar. Ja. Oh, 3 keer nu. Ja hè. man, 60 keer. Maar, als ik nou 6 had, dat vind ik dan ook wel wel heel leuk om te huren. Want heel veel lui gaan op vakantie, doen helemaal niks met de plaatselijke bevolking. Ja. Maar heb je dat vanaf het begin Ja. gehad? Ja, omdat het gewoon, ja, Ja. dat is altijd getrokken, omdat eigenlijk dat beetje ook in de richting en zo, ja, dat is altijd een beetje Tirools, Oostenrijks, Tirolsachtig. Ja, wat te zeggen ook, je zet je vast Einheimische. Op Westerdorf komen. Ja, jongen, ik vind dat wel leuk. Kijk, luister, ik kan ik naar Oostenrijk, Hollanders zin ik hier genoeg. Maar is het bij jou Limburg, binnen net een skiut dan? Nee, Nee, dat dat toch toch niet. niet. Op mij. Oh, oké. maar dat is maar zo eigenlijk dat, Ja, dan komen ze op vakantie en dan ben je toch thuis. Dan komen Heb je ze... nooit met de gedachte gespeeld om... nee, dat doe ik bewust niet. Dat hebben die ook al wel eens met die Eigenheimers zeggen, oh, wil ze niet een appartement kopen, dit en dat. Ik zeg, ja, maar dat is eigenlijk niet de bedoeling. Ik denk, want, wat is net hetzelfde als wat hier Nederlanders ook in België kopen.
als ze door allemaal die huizen hebben, gaat de prijzen van die huizen omhoog. En die lui zelf kunnen dan die hypotheek niet meer betalen. En dat is wat in feite door Europa gebeuren. Vroeger was het zo, in Oostenrijk, in Tirol, kon je alleen maar gaan pachten, maar niet kopen. Dat koos je dan niet. Maar als ze daar wel, komen van buiten af, die kopen daar appartementen, huizen. Terwijl de Einheimse zelf, die jeugd, ja, die krijgen dan, wat kost daar een huisje, dan zijn ze al gauw 1 miljoen en meer kwijt. Kennen die eigenlijk? Zeg, dus, dat doe ik dus niet met. Zeg, plus, als ze dan daar zo gaan wonen, dan ben ze geen gast meer. Hè. Nu kom ik als gast. Zijn de lui vriendelijk, dat is toch Engels, en ben ik als gast. Maar als ik daar kom wonen, ben ik eigenlijk een concurrent van hen. Zijn er ook al eens Einheimische heen geweest? Nee, nog niet. Nog niet. Nee, nog niet. Maar dat hebben we dus toch een hele goede band.